Met mijn jas omknippen, dat is gek, hè? Ja. Ja, men doet een hele grote jas voor mij. Nou jongens, ik doe toch iets fout, maar wat weet ik, hè? Dus ik ga de hulp van uw mem hier op. Dat wie weg, nou houdt erop. Ja. Nou, je mag toch wel dit naaien kennen? Zeker. Dat is net best. Dat kan ik voor een klik rollen. Goedemorgen en naaien. Vlog. Eerder komt Krek van de peuter en wat hiest toen makker. Let me hem dat eens even goed bezien. Waar zit erin? Ik bij een hele mooie stut. Laat je maar eens even zien. En er staat ook wat achterop. Er staat op. Spiegeltje, spiegeltje in mijn hand. Ildau is de mooiste van het land. Wauw. En ik sjurf dwars. Rode lipjes. En tje. En blauwe eetjes. En tje, dit hij helemaal Dit was het verder van, hè? Nee, hij stukjes maken. Mijn vingers? Nee, mijn stempeltjes. Stempeltjes. En er was een strikje hier. Die had toen nou ook in hier, hè? Hetzelfde, maar je moet even zien. Hier is het strikje. En daar. Hetzelfde. Je had het verkeerd hier. Nee, toch? Kijk, hier is het hier. Ja. Klopt toch? Ja. Wat was toen dit mooi maken? Die vindt me mooi. Heel mooi. En dit hij helemaal zelf doen. Wauw. En wij hier die mij helpen dan? Het strikje? Ja. Dat is een beetje lastig nog, hè? Ja. Ja. Maar ik zal je wat vertellen. Van een midje. Kom Jara. Lois. En Saka. Zullen we die nou even opbellen? Je mag nou nog even een squallen. Dan wil je nou nog even wat eten en even chillen. Dat was even bekomen toch, van squallen? Maar ik die ijsjes dan als zeg de grote drukkerkist. Waarvan is dat dan? Maar zijn alle kleurtjes. Ijsjes is te drukken meest. Maar ik bedoel staan heel de drukkerkist Waar is dat op dan? op het tablet bedoel. Oh, dat was even een speeltje op tablet dan. Ja. Maar ijsjes. Ja. Aha, ik denk al, waar gaat ze dat hoor? Maar ik snap het. Ja, dat keer wel even. En ik dacht misschien keer vermid je wel even met Jara en Lois en Saka. Memory doen. Die hebben we dan naar die toch? Dat vind je wel heel leuk. Mama. Ja, leuk. Maar is nou nog wel correct even op de tablet. En dan is het even bekomen. Maar toen was het al heel druk met squallenwest. En dan aanstaan om 12 uur hellen we Lois en Jara op. En van. Nee, Famke net. Famke die gaat naar de BSO. Zoiets vies. Zullen we dat waar? Zoveel is die meid? Zullen we dat vanmiddag even doen met Lois? Nee. Nou. Je bissen, Jara en Lois. Koekje, wat drinken, Tink? Ik hoef je drinken. Maar is dit ook beter was? Zo? Nou, ze jit zo langzaam. Ja, dat vind ik Het dus is echt heel veel geduld, haar. Dat haak ik eigenlijk net. Ga ik eigenlijk kijk naar. 5 minuten later. Much later. Ik ben nog steeds bezig. Nadine gaat nog iets verder als min. Check min dan. Ja! Nee, ik En wat stuk wat drinken? Eerst net? ben nog steeds Wil bezig. een koekje? Ja, Dat is eindelijk. wel leer. Cheers. Alsjeblieft. Oeh. Oh. Nou, het is een beetje heel. Maar dat steken in een bukje. Jongens, we gaan op de planning. Ilde we gaan eerst een memory doen, toch? Ja, we gaan eerst een memory doen. En daarna gaan Jara en ik even wat naaien van de playback show. Iets van Jara en iets van mij van de playback show. Hè? En ik hoop dat het slaagt, want de naaimachine die ik altijd broed, dat is echt een degelijk ding van uw mem. Die is helaas stikken. Dus ik ga nog een beetje een hobby dingetje. Nog nooit jij broek, dus wie moet het allemaal even uitvinden. Ik ga het boekje erbij. Dus dat wordt nog heel leuk waarschijnlijk. Maar ze even zien dat dat slaagt. Dus ja, dat gaan we eigenlijk doen. Ja. Zo zien ze. Wat dan? Net stiekem bleuren. Let zien. En dan mag je gewoon 2 omdraaien. Je mag je 2 omdraaien. Als het goed haast, dat ze gelijk bent, dan mag je het nog een keer omdraaien. Dan was het een oor om. Ildo eerst, dan Lois, dan ik, dan Jara. Jara is eerst.
We beginnen met de oud. Nee, we beginnen bij de jongste. Dat vind ik eerlijk. Je maakt je net nog wel alleen, hoor. Waarom is dat eerlijker? Broer. Dat is net eerlijk. Maar ik was eerste. Ja. We dan- beginnen bij Hilda. Hoe van jong naar oud? Nee, we gaan met de klok, maar ons rijdt gewoon in de war. Maar waarom beginnen we dan bij Hilda? Als- Dan begin je echt min. Maar als ik Dat is beter draaien bij ben. Loos. Oh ja, begin bij Loos. Ik zie eerst Loos en Molles, maar een beetje vies. Beetje Maak een koekje, iets wat- Loos, hè? Kom hier, zo. Dan mag ik alsnog als laat maken. Zal ik maar eerst beginnen? Nee, Loos. Nee, Loos wij beginnen. Maar hij is 12 draaien, Loos. Maar als ik draaien ben. Hoe wist u dat? Ja. En? Waar is het nou? Maar ik ben Elsa. Doe maar eens staan. Ben dat dezelfde, jongens? Nee. Nee, dit is Sven en Elsa. Nomai Jara. Nee, ik hè? Best, ja. Maar de klok maar. Ja, zaken. Oh nee, dat ben ik. Nee, zij komt de zakens. klok, hè? Zakens. Ja, doe eens. Een hele groep, ja. Ik doe gewoon de middel. Ja, je weet nog niks, hè. Hoeveel puntjes ga je? Dit is net aardig. Zoveel kunnen er juist. 12 punten. En Lois had Ik heb 12. 3 punten. En Jara? Wie in al bij 5, zeg ik. Oké, dus eigenlijk een gelijk spul. Maar ik ga niks. Chillo's. Je kan Maar wel Lois together had doen nog en... Lois had won. Je kan gewoon together doen en Lois. Neem ze maar mij naar de bank, dan gaan Jara en ik even naaien. Zo, nou, memory hebben we hier. Zullen we nou eens even zien dat het mij de naaimachine exlaat. Nou, ik zal dit ding even installeren. Ik zei, doe je me eerst maar een potje gamen. Want voordat ik dit denk ik vader kon gaan, dan, nou ja, dan kan hun al wel een speeltje gamen, hè. Ja, is helaas haar jurkje vergeten. Die lijkt nog op squallen, dus dat is wel jammer. Dus geven we eerst even alleen nog min 2 mattenjas kleermaatje. Hoop ik. Ik zie hem eerst even chillen wat ik al hier nog voen heb. Want de laatste keer wie ik bij de kringloop miljard. En daar heb ik in je jas voen, die koe wel tro de beugel voel ik, maar die wie heel duur. Dus die ga ik weer weer omhangen. Dat voelt me een beetje aan. Ik ben van het weekend nog even bij het lichtpunt West in Kalmersweg. En daar ben ik heel goed slagen. En het idee weer eerst om van 2 jassen in je grutten te meidje. Maar het wordt nou in je jas, die meidje in de midden, knip ik die helemaal los. En dan ook een stuk stof tussen, zodat de jas echt breder wordt. En dat Bouke, André en ik together in die jas kunnen. Nou, ik zet hier even sluiten, wat kan je voelen. Dit wordt de jas. Die met achter dus helemaal los hangt. En daartussen doe ik een stuk stof. De riem van de jas. Daartussen doe ik een stuk stof. En ik voel een hele mooie grieze jurk. Die mooi lang is. En om dat stuk ertussen heb ik een hele stuk gries stof nodig. En ik voel een hele mooie lange grieze jurk. Die knip ik dus een hele laag gries uit. En die ging ertussen aan. Dat is het idee. Dus ik hoop dat het slaagt. Van de rest ga ik deze nog voor. Dit is het van Bouke aan, denk ik. Een pakenhoedje. Deze hier niet als jongen. Dit wordt mijn hoedje. Nou, ik maak nog een paar grieze broekjes van zo, zie je, dat is wel leuk. Ik ga van Bouke André nog een stropdas. Van mezelf heb ik een schitterende mooie grieze bepperrok. Mooi lange. Ik kan gewoon op mijn eigen klein hinnen, dan of ik kleer ben, dan kijk ik daarna weer u aan. Ik ga van mezelf een heel mooi grieze hot vestje. Ik heb mooi weer erop hoor. En van Bouke André had ik nog een... Ja, hoe is het alweer? Zo'n overgooi, denk je? En nog een echte pakenbroek. Dus ik denk dat dat wel leuk wordt. Nou, dit heb ik alleen net de broek en ik maak er eigenlijk alleen nog de jurk en de jas aan. En dan knip ik eerst de jas even in twaalf. En dan knip ik de jurk, dan knip ik de lengte eruit. En dan zal ik zien dat ik het weer ook wel naaien in mijn het hobby naaimachientje. Wish me luck. We gaan eerst de jas knippen. Nou, dat hebben we zien. Zet ik knoopjes op zich, die met zo even los. Ik denk mooi los knippen. Ik ben er echt wat breder van, het scheelt. En deze knoop die knip ik eruit, denk ik. Want dat is net handig. Nou, ik ga naar de knip. Doe ik eerst, even
shit, zit een binnenvoering in. Ik denk dat de binnenvoering eruit haal je. Dankjewel. Men hebben zijn jas ontknippen, dat is gek, hè? Ja. Ja, men gaat een hele grote jas maken, zodat men mij nog één in de jas kennen, of mij zijn 12 in de jas kennen. Dat is wel grappig. Ja. Ik ga niet van hem tekenen. Als je van mij tekenen, dat is Ja, niet leuk. jongens. Helemaal eruit. Ik zie het helemaal. Dat is een soort roze jas is dit nou, hè? Dat is even shit. Zie je helemaal dit eruit. Lijkt het wel een prinsessencape, hè? Maar vind je die haar? Ja, is het die ook nou? Weet je, zoveel bij er niet. Nee, ik heb er bijna nog liggen. Heel druk, komt er op mijn lijst. Doe de oren erin. En dan maar erin, dan gaan we een mooie sleep achterin. Ja. Nou, maar dit is even shit. Een dubbele prinsessencape. Men pakt de griezen. De roze is van je. Wauw. Check dit, jongens. Ik ga de jas uit elkaar hellen. Dan moet ik nou de jurk, de zulke strook uitknippen. En dan moet hij daar tussen. Ik hoop dat het slag in gaat. Nou jongens, maar maar eens even zien. Dit is het idee een beetje. Met de jas wat breder. Zal ik hem er even tussen zien te krijgen. Hoop het slag. Oh, top. Toppie. Nou jongens, ik krijg het net echt voor elkaar. Zoals ik zei, ik wist precies hoe die oorennaaimachine werken. Maar deze, let op. Dan ging ik dus naaien. Maar dan vervolgens giet het er net goed in. Dus ik mag een oorstand had, denk ik. Nou, ik zet dat boekje bij mijn trospeten, want zo wordt het niks. Nee, ik moet echt even lezen. Kak. Nou jongens, ik doe toch iets fout, maar wat weet ik, hè? Dus ik ga de hulp van uw mem hier roepen. Ik hoop dat die zei van onderwerp een keer om even te zien. En dan maak ik het dan maar even op een oornaaimachine die verskwam hem of zo. Het is net alles. Ik zei, het is een hobbydinkje. Of ik doe gewoon iets heel simpels fout, ja? Dat kan ik, maar het slaagt het niet samen. Dus ik doe een bakje koffie, even de bandje wat lekkers en dan gaan we gaan rustig verder. Want ja, het maakt me je stress opleveren dus ook. Want dat bol met naaien trouwens, ja? Daar ga ik wel les van. Dan denk ik van, zolang het werkt, vind ik het heel leuk. Maar als er dan heel tijd een triert losgiet of shit of dat het net werkt, nou, dan is mijn geduld gauw op. Dus ik laat het gaan. Ik ga nog genoteerd van een week, dus ik hoop dat het dus mee redden kan. Dus maak je koffie. Hoe gaat het je? Zaak je het al min houdt om hemzelf. Ja, maar tje, dan kunnen we nooit zien. Heb je iemand een snoep gepakt? Ja, heb je nog meer? Nou, fruit, nog niet. Ja, dat is daarin die. Gauw aan de kant, maar anders dan hebben we al je pinebuuk hier, hè. Zo zie je hoe bij de orenvrouw je gaat. Die weer nog een picknicken in een hal. Hoe gaat het je bij de picknick, Kleed? Wat zit je meer mooi, vrouw, ja? Waar ben je aan het picknicken? In Gran Canaria? Wauw. Schat. Nee? Waar dan? Kroatië? Frankrijk. Oh, Frankrijk. Oh, dat is echt zo lekker. Ik shut Sintje wel op je molen. Heerlijk. Nou, lekker picknicken, vrouw. Je moet haast. Nou, mooi toch? Die ben heerlijk aan het bordje. Dus, en ik heb goed bericht. Uw mem komt zadel. Dus hopelijk weet hij het valk wat te krijgen. En dan, zoals ik zei, oors maar om een oorennaaimachine uit. Want het mag net al lang worden. Koffie. Beppe Klaasje, wie krijgt net valk op Beppe, hè? Wat verdikke. Het boek er maar in wie. Wie had toch liever uw oude zinger hebben? Ja. Die snappen we precies. Verdikke me doosie. Kijk, het zal leuk in de hol. Goedkoop, duurkoop. Goedkoop is duurkoop. Ja. Lekker is net. Wat is dit? Hij doet... Nee, houdt gewoon heel tijd. Wie wil wel een stap verder? Ik ga het dingetje naar beneden. En hij maakt het een soort van geloord. Draai het handwiel linksom naar u toe. Tot de naald en houd daarbij stop. Als het genaaid moet worden, druk dan de achteruit. Ik ben nog eens Knop 4 omlaag. Oh, dat is voor achteruit. Na het loslaten van de naait hem zien we weer vooruit.
Die beweegt al. Dit knapje is ongeveer automatisch. Aha. Ze houdt er weer op. Dat doet het water in steken. Met hier, hier doet het hier niet in steken. Dat is toch raar. Ze moeten maar worden. Zeg je dat maar waar? Ja. Ik heb je gewoon weer zingen dan hè? Dit is niks. Wie broek het ik bij wel hè? Ja. Maar wie staken? Bak je koffie of thee? Dus ja, dat die nog half werd klaar zetten. Oh, ik keer het door hè? Ik wil je. Ik zal maar zeggen dat het even die hem heet. Tjus. Dit is niks. Tjus jongen, dit is niks. Uit dat ding. Ik lood wel. Scheren. Ja, hier. Maar je kijkt dat hoor, dat zie je toch een keer of zo fout wordt hangen. Nee, daarom hier ik al een worden halen, want dan kom je door. En dit met hier om vast, dit. Ja, En dit met hier om vast. ja dat naadje op dat, ja klopt. Je doet in je In poot. je poot. Nee, maar erbij komen daar ergens of komt het net zo krijg? Ja, krijg je onder het kraag. Zijt. Ja, het komt net zo krijg ja. Even zien. Ja, die ja, daarachter. Hoe wordt inspoeld. Hier, twee letters meer wel. Deze mag even stylen. Ik heb het niet meer zo lezen. Nee, toch? Ik ga ze beide erop, in je boven en je onder. Even zien. Dit is hoe wordt inspoeld. Zeg ik dat mag je los? Ik zal even proberen, want ik val me ook een beetje raar binnen. Ik ga me nog mee, ik ben er al uren Ja. lang bezig. Gaat zie daar niet. Kijk, ken dat? Dan moet een beetje misschien heen. Kan dat zo bij? Een heel groot pedaal. Ja, ik ben gewoon dat luxe van die Ja, zingen tuurlijk. band, Maar joh. ja, kijk, we gaan maar. Ik denk, ja, dan gaan we eerst wat. Dus maar Ja, tuurlijk, dat is achter kijken. Ja, dit is niks. Dat wie het weg, nou houdt het erop. Ja, Nou, je mag toch wel dit naaien kennen? zeker. Oh, dat is net best. Maar ik ken ervoor ook de klikken wil. Wat een schande, inderdaad. Tot de wedstrijd was jullie lust weg. Nou, ik kan hem inderdaad eens nee opspannen, maar... Ik zet koffie. A few moments later. Oh jongens, van wie had ze het van nou, hè? Vol met zelf even, hè? Super bepke, hè? Ja. Jongens, zelfs ik ken het zonder mijn memke, hè? Sure dan, gaat zij. Daar gaat ie. De krak trekken. Yes, ja. Het jet allemaal, hè? Oh jongens, wat maak ik zonder mijn memke, hè? Yes, dat doet. Nou jongens, ik ga gewoon in je kant kleden. Ho, dat had ik net meer verwachten. Tretjes er even aan. Dan maak ik de andere kant even vers, meidje. Jongens. Jongens, heel blij. Ja, kant 2. Dit stukje nog. Nou, Beb, zullen we met een muziekje? Zullen we deze van mannen in deze jas passen? Ja, dat is waar, hè? Deze speel ik in baas, hè? Er zaten Twee motten in mijn oude jas. En die twee motten, die wonen er pas. Je raakt gewoon weg van je stuk als je dat ziet, dat is te geluk. Hij vreet de hele jas kapot, alleen voor haar die dat van de mot. Ik doe maar Charlotte en hem noem ik Bas. Nou, mooi toch? Nou jongens, helemaal tevreden. Oh, dankjewel, hè. Dat is wel clear, hè? Oh, Nou, toch nog slagen. toch nog slagen. Ja, dat is niks van man, was lekker leren. Nou, dat. Nou, Nou, leven. Du bent Betsy, hè? Ja. Ik ben Dirk. Dirk en Betsy. Wij zullen zitten. Hoe is dit nou? Wat is dit nou? Zo'n Zo'n filmpje, toch? filmpje op dat internet, zie je. Ja. En, Hoe is dit nou een leuk filmpje op het internet? hoe heet dat? Abonnement? Ja. Abonnement? Abonnement. En En vind je het net zo'n zo'n doemke. zo donker Ja, met toch? omheen. Ja. En iets met een app. Oh ja, hoe heet dat nou? Omroep Chillen. fietsballen, toch? Oh, dat vind
Dat. Ja. En dan zei Ja. je, ooit En na je YouTube-kanaal. YouTube filmpje.